Dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen snel, die helpt. Pieter maakt je huiswerk, hij kan zien als je het onverschrijft. Goedemorgen, 4 HAVO Wiskunde B. Welkom bij Wiskunde met meneer Snel. Vandaag wil ik het kort hebben over differentiequotiënten. De mensen die daar graag meer uitleg over zien, die kunnen kijken bij de filmpjes op meneer.snel.it die ik gemaakt heb voor HAVO 5 HAVO Wiskunde A. Maar voor Wiskunde B wil ik graag nog wat extra dingetjes zeggen over dat differentiequotiënt. Dus heel kort, even introduceren wat het is, een voorbeeldje doen en dan zijn jullie blij. Dus, differentiequotiënt. Oké, nou, differentie, dat is een moeilijk woord voor verschil. En quotient, dat weet je nog wel, van som, verschil, product, quotient. Quotient is delen. Dus differentiequotient is eigenlijk gewoon een deling van verschillen of wat dan ook. Dus een differentiequotient bereken je altijd van een functie op een interval. En een interval, lieve mensen, dat was een stukje van de x-as, hè? Bijvoorbeeld van 2 tot 3 of van 3 tot 6, een stukje van de interval. Nou, oké, ik heb een voorbeeld achter dit bord en daar ga ik gewoon even een differentiequotiënt uitrekenen. Dus let op. Dit is de grafiek van functie f. Ik heb hier 3 mooie punten op die grafiek uitgekozen. 2,3, 8,5 en 11,6. En ik ga nu een differentiequotiënt berekenen van f op het interval van 2 tot 8. Voorbeeld. Differentiequotiënt heb ik afgekort met diff-q, want ik vind het te veel schrijfwerk. Van f op het interval van 2 tot 8. Oké. Nou, ik heb nog helemaal niet verteld wat differentiequotiënt is. Maar differentiequotiënt is dat je de verandering van y moet delen door de verandering van x. Dus, als je op de x-as gaat van 2 tot 8, hoeveel verandert x dan? 6. Je gaat van 2 tot 8, hè, dus het verschil daartussen, dit is 8 min 2, ofwel 6. X verandert van 2 tot 8, omdat mijn interval loopt van 2 tot 8. Maar wat gebeurt er met de y? Waar gaat de y naartoe? Waar komt die vandaan? Ja? Van 3 tot 5. De y gaat van 3 tot 5, dus het verschil is 5 min 3. En dat is 2. Dus de differentiequotiënt is 1 derde. Mooi, hè? Dus zodra iemand jou een functie geeft en een interval, kan jij op dat interval bekijken van nou, hoe lang is dat interval en hoeveel verandert de functie. Dat deel je door elkaar en bam, je hebt de differentiequotiënt. Nou, differentiequotiënt is niet alleen maar het differentiequotiënt, het is ook de richtingscoëfficiënt van deze lijn. Zie je die lijn hier? Als ik hier die 2 heb en hier die 8, is de uitkomst van het differentiequotiënt gelijk aan de richtingscoëfficiënt van die lijn. Ja, dat wist je al. Want als dit 6 is en dit 2, dan is de richtingscoëfficiënt van die lijn inderdaad een derde. Eigenlijk is de differentiequotiënt ook gewoon richtingscoëfficiënt. Oké, nog één ding. Wat is nou de differentiequotiënt van 2 tot 11? Dus van f op het interval van 2 tot 11. We gaan echt even uitrekenen, hè? Delta y gedeeld door delta x. Oké, wat is de delta y als je gaat van 2 tot 11? Je gaat van 3 naar 6. Delta y is? 9. Dit is y. Dit is x. Dus delta y is 3. Ja, dat wisten jullie wel, maar ik zei het andersom dan daar. Dus het is verwarrend. En de delta x is inderdaad 9. Hey! Het is ook een derde. Dit is een rechte lijn. Dus of ik nou hier de richtingscoëfficiënt bereken van die lijn of hier, dan komt hetzelfde uit. En deze opmerking is straks heel belangrijk als ik som 30c of zo ga bespreken. Daar zit iets smerigs in. Som 30 en 33 zijn allebei best wel smerig. Daarom wil ik aan het eind van deze even uitgebreid aandacht aan besteden. Dit is het eerste deel van de uitleg. Ik wil ook nog een stukje vooruitblik geven aan het eind van het hoofdstuk. Maar wat vinden jullie hiervan? Zijn hier vragen of opmerkingen over? Maar natuurlijk heb je ook zoiets gehad? Ja, ik heb wel gehad bij natuurlijk. Oké, nou, nu komt er nog even heel kort iets van waar we naartoe gaan. Dus dit gaat weg. En dat tweede blokje, hè, als je dan zegt van ja maar meneer, dit volg ik echt niet. Dan moet je niet druk maken. Dit verwacht dat iedereen straks kan. Dit hoor je een soort van te kunnen. Wat ik straks ga doen, dat mag je een beetje vaag en zweverig vinden. Als je daar het gevoel van krijgt van ik vind het vaag en zweverig,
moet je er niet onzeker van worden, moet je gewoon denken van het zal wel, laat die meneer maar praten. Ja? Oké. Oké, let op. Ik heb de functie I is x kwadraat. I is x kwadraat, dat is de standaard dalparabool, die doet dit. Ja? En om een of andere reden, hier zit het getalletje 2, ben ik geïnteresseerd in een lijn die hier precies langs die parabool loopt. Dus ik ga hem nog niet tekenen, maar ik wijs hem even aan met mijn geodriehoek. Zie je die lijn die, hier, die ik aanwijs met mijn geodriehoek, die precies langs de geodriehoek loopt? Ik ga hem toch wel even tekenen. Ja. Iemand heeft een vraag. Je kan toch bij het punt dat je wat breekt, kun je toch een kruisje boven en een kruisje onder en dan daaruit de lijn tekenen. Wat bedoel je met kruisje onder en kruisje boven? Kruisje onder het punt, dan kruisje boven en dan heb je zo'n rechte lijn. Iemand, je maakt een geweldige opmerking. Ik wil daar nog even wat over zeggen. Oké. Ik ben geïnteresseerd in die lijn die hier precies raakt aan die parabool. Dat ding, dat heet de raaklijn. En dat komt later in het hoofdstuk, wordt dat uitgelegd, maar ik vertel het alvast. Ja? Ik ben geïnteresseerd, Rafael, in de richtingscoëfficiënt van die raaklijn. En de vraag is hoe ik dat kan berekenen. Nou, de manier waarop je dat kan doen is als volgt. Je neemt het differentiecoëfficiënt bijvoorbeeld van deze twee punten. Dus van 2 en 2,1. Als je hier een differentiecoëfficiënt uitrekent, dan krijg je een richtingscoëfficiënt die net iets te groot is, hè, want dit punt ligt boven die lijn. Maar als ik die 2,1 nog steeds kleiner maak, dan is mijn uitkomst voor dat differentiecoëfficiënt dat ligt steeds dichter bij de richtingscoëfficiënt van die raaklijn. Wat vinden jullie daarvan? Dus als ik deze twee punten pak, krijg je een iets te groot antwoord. Maar als ik die 2,1 kleiner maak, dan krijg ik uiteindelijk toch iets wat heel erg gaat lijken op de richtingscoëfficiënt van die raaklijn. En dat is wat we aan het eind van het hoofdstuk gaan doen. Dus de basis voor nu is wat ik net heb uitgeveegd. Dat is iets wat ik verwacht dat iedereen dat straks kan. En dit is iets waar we naartoe gaan. Dus zijn hier vragen of opmerkingen over? Nee? Oké. Okay. Dan druk ik even op F7. Dank jullie voor de aandacht. Tot de volgende keer. Dag. Dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen, snel die huil. Pieter, maak je huiswerk. Hij kan zien als je het overschrijft. Hij kan zien als je het overschrijft. Meneer Snel, bro, ja, dat is een feit. HBO of universiteit. Meneer Snel, die soort dat jij bereikt. 10 halen, je zou niet gaan vallen. Deze les is gratis, je gaat niet betalen. Op meneer Snel, valt niet te haten. Vertel je moeder of vertel je vader. Ja, dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen, snel die huil. Pieter, maak je huiswerk. Hij kan zien als je het onverschrijft.